Weer in mijn eentje op pad. Daar zijn we dan in IJsendijk. Ze noemen het ook wel eens Petit Paris. En we hebben een afspraak. 1 met de Nederlandse Hervormde Kerk. 2 met het bolwerk in de IJsendijken. Prachtmuseum. En natuurlijk geven we aandacht aan de Spaanse linies. Gaat u mee? We beginnen onze reis met het bolwerk in IJsendijken. Het museum Het Bolwerk in IJsendijken. Het museum is speciaal ingericht in 2006 om de Staats-Spaanse linies in beeld te brengen. En dan met name het accent op de 80-jarige oorlog. We hebben dit jaar een bepaald onderdeel van die hele historie proberen te belichten. En met name gekozen voor de hertog van Parma, oftewel meneer Alexander Farnese. Farnese is in Nederland minder bekend, maar in de historie heeft hij een heel belangrijke rol gespeeld. Hij heeft bijvoorbeeld Antwerpen veroverd en is beter dan de andere veldheren in die tijd, was hij in staat om naast zijn veldheerschap ook diplomatie te beoefenen. En dat deed hij heel goed. Hij was toch een man die links en rechts goed kon verenigen en heeft ook redelijk wat vredesactiviteiten ondernomen. Het tragische van zijn figuur is dat hij, en dat staat afgebeeld hier beneden, is dat hij op een gegeven moment op bevel van koning Philips II moest hij Engeland gaan veroveren. En hij was op dat moment met zijn troepen hier in de Nederlanden, maar de vloot kwam met het Spaanse. Dus die moesten helemaal die bocht maken naar Engeland toe. En hij moest zijn troepen op de boten brengen. Qua organisatie is dat heel verkeerd gelopen. Hij kreeg de schuld van het hele gebeuren. En dat is eigenlijk de ommekeer geweest in zijn leven, waardoor hij minder goed uit de verf gekomen is, terwijl hij gigantisch veel goede dingen gedaan heeft. Alexander Farnese is een afstammeling van een belangrijke Italiaanse familie, de Farneses. Als je de afstamming bekijkt van Alexander Farnese, dan zie je dat aan de kant van zijn moeder, dat daar de overgrootvader keizer Karel V is. Als je kijkt naar de kant van zijn vader, dan zie je dat hij een overgrootvader heeft in de vorm van de persoon van Paus Paulus III. Dus je ziet zowel aan de linkerkant als aan de rechterkant van de stamboom dat hij hele belangrijke politiek en economisch interessante figuren heeft om zeg maar zijn positie helder te krijgen. En vandaar ook dat hij al die opleidingen gehad heeft. Hij is opgevoed als edelman in de Spaanse dienst. Hij heeft geleefd in Mechelen, in Brussel, maar ook in Antwerpen en in Madrid. Dus vandaar dat hij de hele Europese wereld kende heel goed. Een van de belangrijkste veldslagen die Alexander Farnese gedaan heeft, is de verovering van Antwerpen. En daarmee zitten we tegelijkertijd naar de lijn voor IJsendijken. Toen Antwerpen veroverd is, moest hij de Westerschelde gaan beveiligen. En heeft, om die beveiliging voor elkaar te krijgen, heeft hij forten gebouwd langs de Westerschelde. Een van die forten is IJsendijken geworden. En vandaar dat we op een gegeven moment ook deze afdelingen hebben gedaan, omdat er een duidelijk verband is tussen de activiteiten van Farnese in Antwerpen, in IJsendijken en daarna is hij ook in Sluis gaan veroveren. Nou, lieve kinderen, wij zitten hier heel mooi hier in het bolwerk in IJsendijken. En ik zie hier allemaal Lego-steentjes. En er zit hier links van mij een meisje met heel mooi blond haar. En die gaat even vertellen hoe dat ze heet. Hoe is jouw naam? Sterre. Dag Sterre. En ik heb hier, hoe heet jij? Bobby. Dag Bobby, welkom. En? Jens. Hoe? Jens. Jens. Nou, geweldig. En op de achtergrond zit, hoe heet jij?
Volgens mij is dat Dieke. Dieke? Zeg Monique, wat zijn ze nu aan het doen? Want het is natuurlijk echt iets voor de kinderen, hè? Ja, dat is zeker iets voor de kinderen. We hebben dit jaar een hele nieuwe locatie voor onze Lego. We hebben echt een hele mooie Lego-zolder gemaakt. Wat echt het plezier van het Lego bouwen hier nog vergroot in het museum Het Bolwerk. Maar natuurlijk ook een beetje historisch Lego. We bouwen forten en kastelen. Je ziet het aan de kinderen. Ja, ze zijn heel mooi, toepasselijk. Ja, absoluut, absoluut. Ze zijn zo mooi. Maar dat hoort bij het Lego natuurlijk, hè? Want dat zijn dingen die we bouwen hier. Ja, ik heb ook kleinkinderen. Als die nou hier ook willen komen bouwen, wat moeten ze dan doen, die papa's en mama's of opa's en oma's? Nou, als je het museum bezoekt, en je bezoekt het met kinderen of met kleinkinderen, natuurlijk kunnen de kinderen dan altijd even als afsluitertje of aan het begin even heerlijk spelen hier met Lego. Maar we organiseren ook met regelmaat Lego-middagen op de maandag. Want de maandag is het museum gesloten. Dus af en toe hebben we dus een Lego-middag dat we organiseren. En dat varieert, dan komen er 16 tot 20 kinderen komen hier dan wel spelen. Ja, maar dat is toch fantastisch voor een kinderfeestje? Ja, super. Ook dat kan. Ja hoor, Toch? absoluut. Ja hoor. Het is echt, we hebben nu zo'n mooie locatie. We doen ook kinderworkshops hier. Want we hebben een prachtige tafel met stoelen waar ze ook aan kunnen zitten met tekenen of bouwwerkjes maken, wat het ook maar is. Maar altijd bij een knipoog naar Museum Het Bolwerk. Nou Monique, dat was het. Zo leuk joh, allerlei interviews en met kinderen erbij. Zeg, nou heb ik nog een wens. Ja? En dat is een kleine rondleiding op de Staats-Spaanse linies. Zou dat kunnen? Ja, tuurlijk. Hartstikke leuk. Maar Mathieu, die staat aan Travelijn. Laat ons nou daar even gaan kijken. Nou, dan stel ik voor dat je in mijn eentje stapt en dan rijden we daar naartoe. Met z'n tweetjes in mijn eentje. Superleuk. Oké, gaan we doen. Nou Mathieu, Monique heeft mij verteld dat jij hier wacht bij het Ravelijn en ingebed in de Staats-Spaanse linies. Wat is een Ravelijn? Nou, we staan inderdaad voor de Ravelijn. Een Ravelijn is een onderdeel van een versterking. En dat heeft de functie om met name de zwakke posities van een vesting te verdedigen en te beschermen. Als je de vesting hebt uit de zeg maar 16e eeuw, dan zie je dat dat meestal een vrij standaard constructie heeft. Dat het een stuk of 4, 5, 6 ravelijnen heeft. Bolwerken heeft. Maar de afstand tussen het ene bolwerk en het andere bolwerk, dat is bepaald met name door de reikwijdte van het geweerschot. En omdat de techniek zodanig was dat de schoten die steeds beter werden, moesten ze die vesting steeds beter versterken. En vandaar dat er speciale onderdelen in die vesting gelegd zijn om die bolwerken te verdedigen. En een Ravelijn is eigenlijk een eilandje in het water, hè? Het Ravelijn is een eilandje in het water om met name de zwakke posities van een vesting te verdedigen vanuit zoveel mogelijk vooruitstekende gebieden. Ik zie 2 kanonnen. Er staan nu 2 kanonnen opgezet en dat heeft het doel om in ieder geval de vijand af te schrikken. Als je dat vergelijkt met de kanonnen die voor het museum staan, dan zie je dat de lopen in het museum naar beneden staan. Dat betekent dat de vrede is aangebroken. En hier is nog oorlog. Nou, dat is een mooie afsluiting van het gebeuren van de Staats-Spaanse linies. Dit was het eerste gedeelte van In mijn eentje op pad door IJsendijken. En we vervolgen het tweede gedeelte in de toekomst
in mijn eentje op had bij de stichting Mauritskerk.